Was dat Antmeel en dat waren dus de mariniers, de zonen van alle 6 eilanden. Het status aparte werd geroepen en werd uitgevoerd. Antmeel werd op Aruba ontboden, zeg maar. En dat werd Arumeel. En dat waren de echte zonen van Aruba die hier geboren waren. En ja, zij die hier geboren waren, die werden opgeroepen. Als ze gekeurd werden, dan kwamen ze naar Arumeel. Ik ben gevraagd en dat verbaasde mij ten eerste. Want er waren genoeg Arubaanse collega's en die komen dadelijk ook en dat vind ik geweldig. Dat ik toch gevraagd werd om de Arumeel te mogen opleiden. Ik heb dat eigenlijk in het begin met knikkende knieën gedaan. Maar gewoon met een fantastisch resultaat mogen zetten. En dat heb, ja, die confianza die ik terugkreeg en het hele samen zijn is gewoon geweldig geweest. Ik heb 2 klassen mogen draaien. 86 en 87 zat vlak achter elkaar. En ik heb de namenlijsten nog, ik heb de beginnummers nog, ik heb gewoon echt alles. Ja, dat is gewoon geweldig. En ik heb het met plezier gedaan en online met internet is tegenwoordig toch wel veel te bereiken, maar vele heb ik niet kunnen vinden. Nou, ik ben hier weer gekomen sinds, ik zit nu een week. Ik heb verschillende mensen aangeschreven en het werd gewoon geregeld. Het is gewoon top, echt waar. Is goed. Don't worry. Ja, de bedoeling van Arumeel. De eigen mariniers opleiden, zeg maar. De eigen, ja, wat we nu kennen, gewoon van het samen zijn. Een eigen forces opzetten, zeg maar. Is niet helemaal tot nu toe nog uit de verf, in mijn ogen. Maar ooit zou dat zeker plaatsvinden. Maar ze 10 jaar jonger dan mij. Ja. Dus ze waren gemiddeld van de bouwjaar 66, 67, daar waren ze gemiddeld. Ja, en ik ben van 56, dus vandaar. Vier jaar geleden, door COVID, konden we niet meer komen. Dat was gewoon niet, het was te riskant en te veel werk, zeg maar, om veilig hier te kunnen blijven. Het ging gewoon niet. Ik ben toen uitgenodigd geweest, 4-5 jaar geleden ook op Savaneta Camp. Toen heb ik wel andere uitmonsteringen gezien, maar verder ook helemaal niets. Het verbaasde me. Er was een samenzijn van collega's. En ik ging daar naartoe, gewoon heerlijk. En denk, nou, zie ik mijn eigen jongens nog eens een keer terug. Laat ik het hebben, mijn eigen, geweldig. Niet één op internet kwam ik Dennis Rombly tegen. Nou, die zou dadelijk ook wel komen. Dat was een sergeant ook van de mariniers van Aruba. En ik zeg, hoe zit dat? Nou, en zodoende kwamen ze gewoon bij mij op een appartement in Noord. Ik zou geen naam noemen, maar in Noord. Ja, het was gewoon een happy zijn, zeg maar. Kijk, nu, vandaag, is het voor de een is het 35 of 36 jaar geleden dat we weer elkaar zien. Velen zou ik niet kennen van gezicht meer, want er zijn er enkele waar ik altijd wel contact mee heb gehouden, zeg maar. Maar vele kon ik gewoon niet vinden. En dat hopen we vandaag te verrecht te trekken. Gewoon dit om de zoveel jaar gewoon kunnen doen. Gewoon de flow erin houden. Zolang we kunnen blijven leven, zolang we lucht hebben. Enkele zijn er niet meer. Dat is standaard. Maar zij die er wel zijn, gewoon om de zoveel tijd. Ja. En dan probeer ik wel een groter plekje te vinden. Graag gedaan.